kijken? Ja. Wat zegt u ervan? Staan we erop? Mooi. Knip me ook maar even. Wat leuk dat jullie er binnen. Ja, natuurlijk. Wat dacht je? Ja, want ik heb eigenlijk een lieve verrassing voor jou. Het is. Nou, kom maar in de bus. Oh. Kom maar. Hier maar in de bus. Ja, Ja? prachtig waar. Mevrouw Visser, Ja. jullie bent hier als laatste in de bus komen. En? En dat is net zo de reden. En? Weet je nog in oktober, in de week van de kwaliteit, Ja. hier een wensboom hier in de gang staan. Ja, ja. En iedereen kon daar zien wensen in. Ja, klopt. Hing je. En er ik nog een wens van jou. En? Weet je het nog? Ja, wat word ik weer? Mijn snits. Je woont graag als een keer nog als conductrice op een oude bus rijden, zoals vroeger. Oh, dat cool. Dat is jouw wens. En die wens, die komt nou uit. Oh jee, oh jee. Wat deed je vroeger als conductrice? Nou, ik moest even kaartjes verkepen, Ja. en flinke fooi erbij. Kreeg ik dan Vinken altijd. voor. Alsjeblieft. Je bent er net geleerd, hè? Nee, hè? Alsjeblieft. Het is totaal voor niks. En vakanties knippen, hè? En het ging nog feilloos. Ik was onverstoorbaar. Kijk, wat wie het van vroeger. Hup, hup, de bus erop. Alsjeblieft. Ja, in orde, alsjeblieft. Ik heb het zien hier dient op een bus. Conductrice. En altijd drak. Volle bussen. We kwamen dan in, begon ik maar eens te knippen in Bosset, maar moest ik 4 bussen nou rekenen. En van Bosset snitsen, ik kies al je kleren. En dan kwamen ze al je met weekkaarten, nou, moest vroeger. En die zei al je Grutti altijd. Ik zei, Grutti altijd, die gaat eruit. Ja, want iedereen betelde toen natuurlijk nog in de bus. Ja, zeker, ja, zeker. Er winnen geen strippenkaarten. Nee, op het onder niet. Wat mooie tijd. Mooie tijd. En ze mochten oordelen wel uit. Chauffeur, maar we wel even uit. Even bij hier de Massireet. Ja, natuurlijk. Beste stingen, ik stap de bus. Dat deed net meer staan. Ik ben nu de Klauverswaar in gaan joggen. En dat ik er daarin, daaruit. En voor jou is het een speciale dag? Ja, ja. Ja, eerder hier in Tjenst. Dat is nogal wat. Ja, dat is een heel school. Ja. Ja, altijd een knippen, altijd maar snijden. Wat is er nou leuk om? Ja, wat is een hobby, hè? Ja? Ja. Ja, het is, ja, ik weet niet, je moet toch wat te doen hebben. En het is zo hobbymatig en het is bedrijfsmatig gewoon, zoals Ron. Maar je bent al 40 jaar boerenhelp, zul je dat dan niet vieren? Ja, thuis. Wat in, nou ja, huiselijke kring. Je wordt er wat emotioneel van? Ja, dit rompelt me al. Ja.
Nou, maar dat is wel mooi toch, 40 jaar? Ja, best wel. Ja, en er komt nog een paar jaar bij. En joh, heb ik een hele speciale auto, zeg ik. Maar die hebben net veel meer, hoor. Nou, dat vond ik op zich wel grappig. Maar dat Janke erachterop zit. Dat ik. Maar ik bij de eerste specialist in arbeid. Ja, ik weet het. Ja, dat hoort er al, dat weet ik net. Dat roegelen er al. Ja. Dat, ja. Dat is wel heel toevallig. Ja, dat is ook wel heel. Ik weet het net, maar ja, hier wil maar de hoge drukspuit, bij de skinspuit en dan gebeurt dit wel eens.